Vandaag is Wereldtoerismedag en vandaag wordt aandacht gevraagd voor de potentie die de toerismesector heeft, vooral in Suriname. En we gaan daarover praten met Sherida Mormont. Zij is econoom en ook directeur van de METS. En ze weet er alles van als het gaat om toerisme, want ze was en is nog steeds de motor achter Suriname Heritage Day. Ja, En ja. dat was een heel grote toerismeactiviteit. We hebben allemaal van genoten, maar vanwege de COVID-19-pandemie, daar moeten we nog even wachten op deze activiteit. Maar mevrouw Mormont, met de COVID-19-pandemie heeft deze sector wereldwijd grote klappen gehad. En ik zei het aan u, u bent dicht bij de sector. Kunt u een overzicht geven hoe de terugval eruit ziet met betrekking tot ons land Suriname? Nou, laat me dit zo zeggen. We hebben in 2016, 2017 kwamen er gemiddeld 250.000 mensen naar Suriname. En Suriname had een hele grote onze groei in de toerismesector. Was de afgelopen 10 jaren was gemiddeld 6% per jaar. Dat betekent het was meer dan het gemiddelde, dus de wereldgemiddelde groei was 4% per jaar. En wij hadden 6%. Dus we waren in een lift als het gaat om toerisme. Dus we hadden om en bij 250.000 bezoekers aan het land. En in die periode van pandemie praten we nog niet eens over 20.000, 30.000 mensen die het land bezochten. Als je kijkt naar wat we verdienen, of bepaalde oorden, vooral de vergelegen oorden, die vrij duur zijn om naartoe te gaan vanwege die infrastructuur, toch? Je moet vliegtuig charteren enzovoort. Ja. Die oorden zijn voor 90% afhankelijk van de buitenlandse toerist. En ze zijn allemaal teruggebracht naar nul. Dus eigenlijk is het echt naar nul. Want ook die buitenlandse toerist, vooral die Surinaamse diaspora, die bracht soms familie mee. Nou, dat is helemaal teruggevallen naar nul. Als je zou kijken naar het aantal bedrijven, er waren meer dan 100 toerismebedrijven, of tenminste, er zijn een aantal toerismehotels, restaurants, oorden. En die zijn gebaseerd op het aantal, op die groei. Ja. En eigenlijk, als je zou kijken naar het aantal mensen die het land bezoekt en ook local, dan zijn we het bijna teruggebracht naar 1990. Dus het aantal oorden, guesthouses, hotels is teruggebracht eigenlijk. Dus het aantal die we nu hebben, zou in 1980, 1990, dat is het aantal van toen. Dus toen zou het goed zijn. Dus nu is het een zware terugval. Ja, dus die klap is groot. Die klap is groot, ja. Wat hebben wij hieruit kunnen leren? Nou, wat we hieruit kunnen leren, dat alles kan. Ja. Je kan plannen van hoe je wil, alles kan. Maar we leren ook veel inventiever te zijn. Ja. Toch? Veel meer, elke keer scenario's bedenken van wat ga je doen om toch nog te kunnen surviven. Wat we hebben geleerd is survival. Want eigenlijk, als we zouden kijken naar cijfers enzovoorts van vorig jaar. Eigenlijk vorig jaar mei zou iedereen al dood zijn. Ja, zeg maar. De bedrijven zouden allemaal over de kop zijn. Ja. Maar wat we gedaan hebben is slim werken, efficiënter, mensen bijna meerdere taken geven. Wat we geleerd hebben is efficiënter omgaan met de kosten. Wat we geleerd hebben is dat je moet samenwerken. Ja. Toch? Dat is een van de mooie dingen die erbij is gekomen. Als ik alleen maar een voorbeeld geef van bijvoorbeeld de para-orde. Dat we gezegd hebben van oké, nee, dit gaan we niet alleen kunnen. We gaan samen moeten werken. We gaan samen moeten werken aan promo van ons district of van onze districten. Dus dat zijn de dingen die erbij zijn gekomen. En dat we weten hoe cruciaal het is om dat het marketing en branding vreselijk cruciaal is. En dat we moeten als land aan gaan werken. Ja, ICT is heel belangrijk, of een heel belangrijk instrument gedurende deze pandemie. Hebben de bedrijven die aan
deze sector meedoen, gebruik gemaakt van ICT om hun zaken alvast voor te leggen op het grotere platform, zodat de pandemie hargue dan de smat toch bekend naar een mooie natuur van Kondre. Ja. Nou, nu zijn er al een aantal bedrijven die inderdaad, bijvoorbeeld met de Orde ook en verschillende organisaties, de Shata en Para-Orde, dat we inderdaad hebben gezegd van, luister nou Bondro, we zijn aan het uitwerken van filmmateriaal. Samen met de United Tour Guides worden er ook nog eigenlijk virtuele tours gedaan, toch? Ja. Waardoor mensen in het buitenland kunnen zien van, hé, wacht eens even, zo ziet een tour eruit. Dus dat is het traject waar we gestart zijn. Ja. Het is een beetje moeizaam, omdat je echt in de survival mode zit. Ja. Je moet denken aan vandaag en morgen overleven. Dus dat heeft wat meer tijd in beslag genomen, maar die plannen zijn er. En we hopen, en we gaan ervan uit dat ook met het ministerie van TCT, want daarom hebben we vandaag Wereldtoerismedag, dat er ook specifiek aandacht hieraan wordt besteed over hoe gaan we dit faciliteren. Mm-hmm. En het belangrijkste erbij is dat we niet pikkie play iedereen zijn eigen ding doen, want daarin zijn we goed. Ja. Maar dat we het inderdaad samenzetten en dat we samen zeggen, dit is Suriname. Ja. En kom naar ons land, want dit zijn onze mogelijkheden. Oké. Toerisme is een duurzame sector. En we hebben heel veel te bieden. We hebben mooie natuur. Maar toch zien we dat gedurende de pandemie dat er kleine stappen worden gemaakt om de sector weer goed te ontwikkelen. We zien bijvoorbeeld dat heel veel eethuizen worden opgezet, bars, etc. Worden deze mensen goed begeleid? Want we verwachten straks heel veel gasten. Toch? En die discussie wordt al gevoerd in Nederland. Je moet een pas hebben als je zo een faciliteit wil gaan bezoeken. De vraag is, worden deze mensen begeleid naar die grote groep die straks ons land gaat bezoeken? Ja en nee. Het is in een mind, het is in een planning. Ze zijn nog niet begeleid, maar wat er nu wel gebeurt, ook vanuit het ministerie van TCT, is dat initiatief genomen. Dat elk district een public-private partnership organisatie, dat er komt per district. Ja. Waardoor dit soort zaken als begeleiding van de verschillende bedrijven, want het zijn prachtige bedrijven. Ja. Weet je, mensen komen met de meest innovatieve dingen. Dus dat is ook het mooie van deze periode. Ja. Home delivery services zijn massive. Dus dat is geweldig. En dat gaat dus inderdaad gebeuren. In Nikeri is er al gestart met een traject voor het trainen van de verschillende groepen. Para is straks aan de beurt. En zo zal elk district er dus aandacht besteed worden aan het versterken van al deze kleinere ondernemingen. Om uiteindelijk samen een goed product te leveren. Want mind you, eentje gaat fout en het is wel heel Suriname. Ja, dus vandaar dat het belangrijk is dat we inderdaad elkaar versterken en begeleiden erin. Ja. Vandaag is de Werelddag. Wat is het thema voor dit jaar? Het thema is Sustainable Growth. En waar het om gaat is dat toerisme zo'n grote bijdrage kan leveren aan de ontwikkeling van het land. Dat is wereldwijd zo. En dat wij ervoor zorgen dat wij toerisme ook op zodanige manier ontwikkelen en blijven ontwikkelen, dat hij voordelen heeft voor de gemeenschap. Dat het dus niet echt is een klein groepje mensen die high-end toerisme aanbieden, maar dat de gemeenschappen daar voordelen aan hebben. En dat is trouwens toerisme ook. Hè. Eigenlijk kan je zeggen, een batterij aan sectoren hebben voordelen aan toerisme. Die agrarische sector, de kleine micro-ondernemers, de crafters, de entertainers. Iedereen in het traject, bewakers, security, zelfs artsen. Ja. Want een keer wordt een toerist ziek. Jawel. Toch? En dat soort dingen moet je kunnen aanbieden. Dus het is een uitgebreid traject aan mensen die voordelen hebben aan de toerismesector. Dus daarom zeggen we sustainable growth, omdat het gaat om uiteindelijk ook om de, men noemt het nu de Millennium Development Goals. Ja. En er zijn een aantal goals die hieraan voldoen. Willen wij die toerisme ontwikkelen, moeten wij vooral daarop letten. Dus dat we het op een duurzame manier ontwikkelen. En is de activiteit vandaag, wat houdt deze activiteit in? Nou, de activiteit van vandaag is inderdaad een waarbij er specifiek aandacht wordt besteed aan inclusive
grow, toch? Dus dat meerdere sectoren van belang zijn bij het ontwikkelen van toerisme. En dat het op een duurzame manier moet gebeuren. En we gaan ervan uit dat we vandaag niet gewoon gaan zitten praten, maar dat we vooral ook kijken naar de way forward. Wat moet er gedaan worden? Wat is die rol van het ministerie van TCT? Ja. Wat voor wetgeving moet er gedaan? Dus we hopen vandaag te komen tot een actieplan. Ja. Dat wij niet gewoon alleen meer zitten babbelen, maar dat we werkelijk zeggen van oké, dit en dit zal gebeuren. En dat zal in zo'n tijd, en dat zal binnen niet al te lang termijn, dat we niet op elkaar zitten te wachten, maar dat dingen werkelijk vanuit vandaag nog verder invulling aan wordt gegeven. Maar wel public en private samen. Dus er moet een actieplan komen voortvloeien uit de activiteit van vandaag. Ja. Toch wil ik uw mening over 2 zaken. Toerisme gaat nooit meer weg. We hebben nu grote oliefondsen. Olie ook ba, gas ook ba. Maar sma ook kong futang luk amoy kondre. Sma ook kong fu nyang den sweet nyang. Sma ook guatap se sma wang guaden districten. Pleit u voor vroegtijdige toerismeonderwijs binnen het onderwijssysteem, zodat wij als Surinamer heel van jongs af bewust worden van de kracht van deze sector? Ja, nu al zijn er een aantal toerismescholen, maar op een hoger niveau. Ja. En daar moeten we zeker aan werken. Maar bewustzijn over Akondre van, weet je, wat we bieden, onze servicegerichtheid, dat naar de principaal is aan voor toerisme. Dus zoals u dat aangeeft, dat is hem. Vroeg in het onderwijs meegeven, zodat we werkelijk over een paar jaren kunnen zeggen dat wij allemaal toerisme bewust zijn. Dus nu gaat het om die sense of urgency. Want precies zo zei het van luisteren, olikong, alle desando ook ba. Maar eigenlijk wat we onvoldoende hebben gedaan, die oliebenkong, mining, bauxiet bende, we hebben onvoldoende gestopt in die toerismesector. De man komt, de man vernietigt haar prijs, de man make the money, maar money ba. Ja. Dus wat er nu van belang is dat ook in deze regering, dat men erop toeziet dat de money Mickey, dat we een belangrijk deel van money ik in een sector, in de vorm van onderwijs, in de vorm van investeringen, waardoor werkelijk ook kan groeien. Want anders dan zo het dan. En dan gaan we zo praten over toerisme de komende jaren, maar nog op za. Dus een fonds moet opgericht worden. Er gaat een fonds opgericht worden, echt een toerismefonds. Waardoor je marketing kan doen, waardoor je educatie kan werken, waardoor je aan je instituties kan werken. Want alle instituut, alle principes maar de. Bijvoorbeeld even een afdeling aan buitenlandse zaken in Holland, nog zo'n soort kondre. Dus man moet zich bewust dat na tjade moest chasma konja zo in een kondre. Ja. Toch? Dat de moest chars ranang wan fassi, dat is maar wan konas ranang. Ja. Want anders blijft voor de best kept secret. En als je de best kept secret bent, ga je niet verdienen. En die toerismewet, er wordt al jaren over die wet gesproken. Ja. Er is al een concept, maar dat concept wordt niet behandeld en verheven tot een wet. En andere deskundigen zeggen ja, unam luku soseer tapa wet, u kan bigi roken zo'n abi. Maar wat is het belang van deze wet om die sector te beschermen en verder te ontwikkelen? Precies wat je zegt. De sector beschermen en verder ontwikkelen. Het gaat om reguleren. Het gaat erom waaraan... het gaat om een autoriteit, iemand, een instantie die gefocust is op toerisme. Dat je daarvoor eigenlijk de carte blanche krijgt, dat je die organisatie kan opzetten. Ja. Die ervoor zorgt dat er marketing gebeurt. Want wat er gebeurt, iedereen houdt zich ermee bezig. En zoals u dat zegt, zoals het ook gezegd wordt van ja, maar die wet is niet nodig. Toch? Omdat eigenlijk alles zich ontwikkelt zich heeft ontwikkeld zonder die wet. Maar die wet gaat reguleren. Die wet gaat ervoor zorgen dat er werkelijk een instantie is die volledig gefocust is op toerisme. Die wet gaat reguleren waaraan bedrijven zich moeten voldoen. Want tevens maar voor buitenland komt ja de maus zo unu, wansano geboeng enzovoort. Moet het gereguleerd zijn. Waaraan moeten mensen voldoen? Weet je, dat zijn de dingen die gewoon gereguleerd moeten worden. Ja. En marketing en branding van je land. Wanneer we praten over connectivity. Want waar zijn onze connecties? We hebben connectie met Nederland, en met de US. Eigenlijk de drukste markten, toch?
die drukste airports. Maar wat doen we eraan? Wie gaat eraan werken? Dus die wet moet gaan organiseren, dit soort dingen. En daarnaast ook bijvoorbeeld dingen als toerismezones ontwikkelen. Ja. Toch? Product ontwikkelen. Dat zijn allemaal dingen die kunnen voortvloeien uit die wet. Maar net wat u zegt toch? We gaan gewoon door als die wet er niet is. Maar wil je fundamentele veranderingen hebben? Wil je het reguleren? Wil je het systematisch aanpakken? Doe gewoon die wet. Het doet niks aan ons verder. Dus ik weet eigenlijk niet waarom het niet gebeurt. Tot slot, misabi sang akondre abi of zij biedt aan. En het programma jana om is mee looking, ta Holland kondre is mee looking, Amerikaan kondre is mee looking. Kalikang chales makon baka in herinnering zo'n abi, want dadelijk de man boek de vlucht ook kon en tite de man kon de man wango geniet ook toevoegen aan mooi van kondre. Dus we gaan afsluiten met eigenlijk om de mensen nog weer te zeggen wat we te bieden hebben in dit mooie land. Dus je stelt een vraag in Sranantongo. Dus eigenlijk ons revi bewust sa konrecha. Ja. Toch? Ona, if you look at water voor ono, zuiver water. Als je kijkt naar onze lucht, zuivere lucht. Dat net een prins Paris aan ik ba. If you look at apprecie biggie, aan natuur van natuur. Eigenlijk a divers zodanig, wat soort fasie ik kan genieten van natuur. If je hoort pistoor dat dan krijg je toerisme. Toch? En ono moet broko aan natuur. Ono moet trouwen doti à la presi. Dat na de prins Paris aan. Maar we moeten ontwikkeling ook doen. Want te op een bepaalde cultuur, te op een bepaalde zand, een bepaalde natuursoort. We moeten op informatie vinden. Want te trasma kon en de wansap sana sandisi, iemand legt die uit. Dus je moet leggen die sandi vast. Je moet het op papier zetten. Dus als ik mensen zou moeten uitnodigen voor Suriname, zou ik zeggen, kom naar een prachtig land. Met zuivere zuurstof. Met 93% bosbedekking, want dat moeten we behouden. Ja. En we hebben geen blauwe zee, maar we hebben het zwarte water met rode zandstranden. Daar kom je volledig tot rust. En wanneer je in die soelas bent, dan krijg je een natuurlijke massage. Die authenticiteit van die samenleving. Want in zoveel landen hebben mensen verschillende volkeren. Maar die kracht van Suriname is dat we onze authenticiteit hebben behouden. Dus je gaat geweldige afingi-soep, peperwatera, verschillende gerechten van roti tot bruine bonen. Maar ook een prachtige pasta is wat wij kunnen aanbieden. Dus in Suriname ga je authenticiteit proeven. Van de natuur en van onze cultuur. Dan heeft u dit ook gehoord, mensen die willen boeken naar Suriname. Kom naar ons land, want we hebben een groen land, schoon lucht, schoon water en maagdelijk natuur. Dus u bent welkom in onze Sweetie Suriname. We gaan afsluiten. Mevrouw Mormont, bedankt voor uw komst vanmorgen in Mama Tentaki. En ook Bataki Abraator Disi Toerisme. Ja. En ik hoop dat u uit de activiteit voor today kan ontwikkelen een boon actieplan, zodat we op een boon document voor Godoro voor ontwikkelen als sector Disi. Yes, grand tangi. En als we moesten een document, want we lijden document. We moesten een actieplan, nou, maar op betere woord. Oké.